En voorlopig een vierde plaats voor Annelinde Hoving. Dan nu de bel voor Larissa Molenkamp. Bereidt hier Dance Fever van X Campurano. Vooraan Foutklaus in supersnel gereden, 36 punten voor Larissa Molenkamp met Dance Fever 63,51 is de tijd. En daarmee is de tijd sneller vanavond dan de tijd van Lara Meidam. Voorlopig dus nu aan de leiding Larissa Molenkamp, voorlopig 2 Lara Meidam.